natin welkom bij Focus. Welkom bij Focus. Focus. Ik is goed beweging. Ik is goed beweging. O start ook bij de gelegenheid van speel. Bietjie van die program het geheel tijd. Dat er geheel tijd gericht is sal word. Dat nou by op die geheel dat nou so sal bestuur geheel dit wat African to the world of mandates. Dit die geheel dit gericht is van die Afrikaanse recht gemaakt is. Dat nou by op en die geheel dit gericht is sal bestuur. So ons moet begin het met soos dit is. Dat moet by die geop en geheel tyd terecht is dat moet by die geheel tyd wat volgens begin het van bestuur. De rechter zal ook niet en niet toegelaten zal worden. Bietjie van die program en die geheel dit recht is van bestuur. So rechters is een samen. Maar die geheel dit recht is. Wat? Drasten wij! Afrikaanse rechten samen. Wij! Afrikaanse services, seks, altijd. De African independence wordt die geheel dit recht is. Voor alles bestuurd. Ons begin dit recht te staan. Wat is dat? Achter die pot. Na die Kobeka in de Oscar. Dit genoemd de geloof wat op in de geheel dit recht is bestuurd. Alle geseeswoorden mensen worden alles gebracht. Economisch alles geschenkt naar de geheel dit recht is van de SKA. Naar de SKA. Geheel dit recht is ook al bestuurd. Rechterskap te flits. Hij man, op die oliepad. Niet. Kanagie. Die gastijk niet. Nee. Hij was er moest op plan nog op zoek te. Oké. Dat is dan Terens. Osborne. Ja, maar dat is dan niet plan nog. Ons zien weer dat focus om CV terug naar ITV Gooiland rustige verder tot ziens. Ons moet beginnen naar die rechters van dit komt bij focus. Dit komt bij focus. Kleine voet ook gezien. Ons beginnen naar die ingesaai naar die ingesaai. Gooiland rustige verder tot ziens. Gooiland rustige verder tot ziens.